We zijn op schema met betrekking tot de organisatie van de verkiezingen op 25 mei 2025. Dit zei minister Brontosu Mohardjo van Binnenlandse Zaken, wederom woensdag voor de start van de wekelijkse vergadering van Raad van Ministers. Er moet nog een besluit genomen worden over hoe de stembiljetten eruit moeten zien. De wijziging van de grondwet en de kiesregeling heeft ertoe geleid dat zaken anders aangepakt moeten worden bij de komende stembusgang. Dan wordt het voor het eerst gestemd volgens een landelijke evenredigheidsstelsel. Wanneer we het kiesbesluit hebben, kunnen we verder, want er moeten nog een paar kleine dingen in de kieswet worden veranderd en dat gaan we ook heel gauw doen. De bewindsman van Binnenlandse Zaken gaat ook in op het dringende vraagstuk betreffende de overheidsfinanciën. Een eis van het Internationaal Monetair Fonds ter ondersteuning van het herstelprogramma is geweest dat ruim 5000 ambtenaren uit het bestand van landsdienaren worden gehaald. Het apparaat oefent de grootste druk uit op de staatsbegroting. Volgens Mohardjo loopt het afvloeiingsproces op spoor. Met de stopzetting van de uitbetaling van 5000 salarissen van ambtenaren alleen zal het mogelijk zijn de overigen een verhoging te geven van zo'n 15%, geeft hij aan. Hij onderstreept dat het niet gaat om rancune, maar om rechtvaardigheid. Mensen in overheidsdienst die niet werken en toch geld ontvangen, is niet iets dat nog langer kan worden gedoogd. Ambtenaren ontvangen vanaf januari tot juni een tegemoetkoming van 3.500 SRD per maand. Het bedrag van 4.200 SRD dat ze in december hebben gekregen was als een bonus bedoeld. Minister Somohardjo geeft verder aan dat ambtenaren niet meer van huis werken omdat de resolutie hiervoor reeds in november vorig jaar is verlopen. Volgens hem blijft de regering aan het werk in het proces van het verder saneren van het ambtenarenapparaat. Nou, we hebben afgelopen maand al honderden stopgezet en niet alleen stopgezet. We gaan ook dat geld terugvorderen van de mensen die een dubbel salaris ontvangen hebben. Dus wij zijn daadwerkelijk bezig met public sector reform. En public sector reform houdt eenmaal in dat je soms harde maar moeilijke beslissingen moet nemen. En dat doen we.